Hey Stef, Hey. wat ga je doen? Ik ga naar de officiële uitgave van het boek. Oh, Oost-Vlaming of Vlaamse Zeeuw. zal ik anders meegaan? Ja, is goed. Oké. Kom, we gaan samen. Ontstaan uit een vraag van de Reniers, Frans Reniers, een beetje de grondlegger van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen, initiatiefnemer. Of dat ook iets van mij was om een boek te schrijven. Ik schreef nogal regelmatig eens een boek over de streekgeschiedenis. En ik dacht, ja, waarom eigenlijk niet? Maar ik wilde een boekje schrijven met een laagdrempelige inhoud, dat wil zeggen geschiedenis, niet alle jaartallen op een rijtje uit je hoofd leren en diepgaand, dat doen heemkundige kringen voortreffelijk. Ik wilde dus een populair boekje voor iedereen, voor volwassenen, kinderen en met multimedia, dat wil zeggen. Dat die op bepaalde pagina's zie je dus een item wordt behandeld op een beetje ludieke manier, niet te moeilijk. En dan kun je op de website van mij, lezersboek.nl, kun je naar die pagina gaan. In de clips en dan vind je een kort videoclipje van wat er op die pagina min of meer gebeurt. En worden deze boeken ook gebruikt op scholen bijvoorbeeld? Nee, niet dat ik weet, maar het zou best leuk zijn natuurlijk. Maar ik heb het niet geschreven als schoolboek. Het is een appetizer voor mensen die hier komen wonen. Als vreemdelingen, toeristen. Mensen die hier komen wonen uit de Randstad of uit Vlaanderen. En zeggen, oh, we willen wel eens iets van de streek hier weten, van de regio. En niet al te diepgaand. Wil je meer weten, dan ga je naar de musea en dan zoek je verder. Daar is het voor bedoeld. En hoe lang heeft u ongeveer gedaan over het volbrengen van dit boek? Zeg maar een jaar. Ja. Gemiddeld kost een boek mij 1,5 jaar. Voorbereidingen maken tot nu, 1,5 jaar. Hey Stef, ik weet dat het een interessant boek is, maar we moeten de bus halen. Dan moeten we opschieten. Ja. Kom op.